Hier links bij dat kratje, dat zou best eens zijn wagen kunnen zijn. De auto van dat levende standbeeld in Zuid-Korea, genaamd... Ik kom er vrij vaak nog, een paar keer per jaar. En dan moet ik wel zeggen dat ik nog heel graag daar gezien ben, dat klopt wel. Dit is de ambassadeur van Zuid-Korea. Geen kleine jongen natuurlijk, maar de bondscoach op bezoek, dat is andere koek. Fijn dat u er bent. Een feest van erkenning. Het is hem echt. De bondscoach in het dorp. En hij voelt zich thuis. De Mierterik. Het had wat hem betreft in zijn geboortestreek de Achterhoek kunnen liggen. Ik vond het inderdaad heel stil toen ik het dorp binnenreed. En dus dat is altijd wel het aardige van dorpjes, dat je daar niet hoeft te wachten voor grote stoplichten en verkeersopstoppingen. Ooit werd hij vierde op het WK met Zuid-Korea. Een hele prestatie. Net zo ongelooflijk als een auto maken die op een ballon rijdt. En tot 10 kunnen tellen op zijn Koreaans natuurlijk. Hanna, Doosat, Net en Dasot, Josot, Ilgop, Jodol, Ahop, Jo. Al ligt het heel ver weg, ze hebben hier contacten met Zuid-Korea. Dat mogen duidelijk zijn. Wie weet waar het allemaal goed voor is. Hoe werkt school hier en hoe werkt school in Korea? Hoe werkt het? Hoe woon je hier en hoe woon je in Korea? Wie van jullie wil naar Zuid-Korea? Ik niet echt. Misschien later. Geen leren knikker te zien. Dan zelf maar een voorzetje geven. Een beetje vroeg, maar oké. Hoe gaan we de Turken bestrijden volgende maand? De opstelling is dat de burgemeester in de spits, ja graag. De bondscoach vindt dat het nu niet over voetbal, oranje of hem moet gaan. En dat klopt. Hij is niet de enige in de Mierterik vandaag. Ja. Keer ook Guus.